Zo. Middy. Goeie. Goeie. Is dit eigen fabrikaat? Dit is ook een fabrikaat. Er is een dreuvelstik met dekken, dus die ga ik even op mijn oorschroefje maken. En nou ja, dan moet het een bijverven worden, een bijscheren en bijverven. Dus, Werm Rietveld meubilair. ja. Ik ben ooit een keer gek maken door mijn zusje. Die hier natuurlijk een Rietveld stoelstingen en ik denk, goh, die kan ik zelf ook een maatje. Dus dan ga ik 2 identieke Rietveld stoelen maken. Ik denk, ook een stoelmaatje kan ik een bankmaatje. Dus ik een 3-zits bank maken en deze ga ik voor hier maken. Ik denk, goh, want het andere bankje wat is die weer helemaal vermogen. Ik denk, nou, maar ik ben bij een Rietveld modeltje. Dat is het waande. Dus het bevalt goed. Het bevalt goed. Ze zitten wel hut, je moet wel kersen zien. Maar die heb ik een aandacht. Maar bent er niet blauw moreerde kersens? Of? Die hebben, ja, blauw moreerd. Ja. Wat vindt de rest ervan? Nou, ik ben best, die vindt het heel nieuwsgierig en ben ik gewoon bij de zee. Het zit helemaal van geen meter. Die vindt heel, je zakje vrij via 3 waai. En nou ja, het kan vrij hut wezen, maar nou ja, dan zou we een kerstens erbij en dan zit ze wel toch vol tevreden in. Vindt het makkelijk te maatje? Het valt mooi, ja, ja. Je bent boekjes van mij omschreven hoe je zo'n maatje maakt, hè, van de stoel. Nou ja, als je de stoel maken had ik een bankmaatje. Ja. Maar ja, als je dan begin maar voelhakjes te maatje in dezelfde kleuren en een pinnenkast, pothouder en neem maar op. Dat knutselen we terug.